Mark, kan ik mensen gaan aanspreken? Dat durf ik niet. Denk het wel, Steve. Welkom iedereen op de 11e aflevering van de Succesvolle Netwerkmarketeers. Ja, vandaag gaan we het hebben over de opmerking van Steve en ik denk dat we die heel dikwijls horen. Hè? Ja, zeker. Ja, ik denk misschien wel in 1 of gesprek op 2 of 3 dat mensen zeggen van, en hoe moet ik dat dan gaan doen? Mensen aanspreken. Nu, ik ga even zeggen hoe ik het doe. Ik ben eigenlijk niet zo verlegen. Nee. Dus om eerlijk te zijn, ik heb wel een aantal hulpmiddeltjes ondertussen. Ik heb bijvoorbeeld een kaartje laten maken met mijn contactgegevens, zodat ik die niet elke keer moet meegeven. Maar ik geef eigenlijk iedereen de uitnodiging om eens te komen praten. Zo sta ik in netwerkmarketing. Als mensen niet willen contact opnemen, dan doen ze dat niet. En dan vind ik dat fantastisch. En als mensen dat wel willen, dan vind ik dat ook fantastisch. Maar mensen moeten dan in ieder geval mijn contactgegevens hebben. En wie spreek ik aan, Steve? Bijna iedereen die ik tegenkom en waarvan dat ik denk, wel, daar zou ik eigenlijk wel eens mee rond de tafel willen zitten. En dat kan echt iedereen zijn. Als iemand aan de deur komt met een pakje van eender welk bedrijf, en dat is een hele vriendelijke persoon, en die overhandigt mij dat pakje echt op een heel toffe manier, dan geef ik die zo'n kaartje mee. En dan zeg ik van, kijk hier eens naar. En als je wilt, dan mogen mij altijd eens contacteren voor iets anders. Mark, ik weet niet of dat slim was om te delen. Morgen telefoon van al die pakketjesdienst. Tja, weet je, dan zijn er ineens misschien heel veel mensen die geen kaartje niet meer moeten geven. En dat zou nog wel heel leuk zijn. Maar net zo goed als ik samen met mijn vrouwtje ergens zit te drinken op een terras of iets ga eten en we worden echt op een heel leuke manier bediend en dat zijn toffe mensen, dan geven we die zelfs de mogelijkheid om ons te contacteren. Dus komt er eigenlijk op neer, Steve, iedereen die ik tegenkom en waar dat je een leuke connectie mee hebt, waar dat je dan zegt van, kijk, dat is iemand leuk, die nodig ik uit om eens te praten. En ik doe dat heel open en ik doe dat zonder verplichting. En als mensen dat willen, dan nemen ze contact op. En willen mensen niet, dan nemen ze geen contact op. En dat is de vrijheid die iedereen heeft. Voilà, zo doe ik dat. Ja. En ik pak het op een andere manier aan, Mark. Ik ben niet zo sociaal als jij. Oké. Ik ben ook technischer aangelegd dan dat jij. Veel technischer. Inderdaad. Maar het kan ook even goed online gebeuren. Misschien zeg jij iemand die heel graag artikelen schrijft, die een blog heeft. Misschien zie je het wel zitten om voor de camera te komen en daar uw verhaal te doen, zoals wij nu op dit moment zijn. En dat zijn ook manieren om met mensen in contact te komen. Ja, zelfs denk ik op social media, hè, Steve? Inderdaad. Dus iedereen zit wel op een of ander platform. En zelfs al heb je daar maar, bij wijze van spreken, 5 vrienden, dan kunnen er altijd 500 worden, want daar moeten we maar voor klikken. En met al die mensen kun je in contact treden. En ik heb ooit een tip gehoord. Als je echt iets wil zeggen tegen iedereen, val die niet gewoon op de schoot. Want heel veel mensen, als ze iets willen vragen, die zijn vrij direct. En dan heb ik een tip ooit gekregen van, kijk, als je met iemand in contact wilt treden, ook via social media, doe dan gewoon alsof dat je die persoon aan de bar ziet zitten, ergens in een café of in een brasserie of weet ik wat. En benadert die mensen dan op die manier. Dus ga er niet naartoe en zegt van, hey, ik ben Mark en ik zou u graag iets vertellen. Nee, begint gewoon een conversatie zoals je dat daar zou doen, op een heel rustige manier. Dus ik denk dat je eigenlijk op heel veel manieren in contact kunt treden. En iemand een complimentje te geven. Dat is ook een goede manier om te beginnen. Ja, ik krijg graag complimenten. Ik ook. Voilà. Dus, ik denk jullie ook, een compliment geven aan iemand is altijd een fantastische manier om contact te maken met iemand. Ja. Dus ik denk, dat wij er zijn. Ja. Dus Mark, ik ga dat hier nog eens even... Als ik het allemaal goed begrepen heb, dan zijn de tips voor vandaag... Het kan zowel in persoonlijk contact als online. Wat je niet kan je leren. Ook contact leggen met mensen. En binnen netwerkmarketing, er is altijd begeleiding. Ja, er is altijd iemand met wie je een gesprek hebt en die persoon is er ook aan begonnen. En weet, dat is misschien nog heel belangrijk, dat we nog zelfs niet voorzien als tip, maar iemand die jou aanspreekt,
heeft eigenlijk net dezelfde twijfels gehad. En die is daar ook overheen gekomen, want die heeft jou gecontacteerd. Dus in netwerkmarketing heb je altijd ervaringsdeskundigen rondom u die u kunnen helpen en coachen. Nou, dat is in ieder geval ook nog eens wat we willen meegeven. Ja, en de boodschap die ik heel graag meegeef is liken, omdat we nog geen ander woord voor gevonden, en abonneren. Ja, voilà. En als jullie dat gedaan hebben, dan gaan we jullie heel graag morgen terug ontmoeten. Vergeet niet, vandaag is de allereerste dag van de rest van je leven. En we zien jullie graag terug morgen. Bye.